Florida is where woke goes to die. De leider van de op twee na grootste staat van de VS, Ron DeSantis, neemt wetten aan die het moeilijker maken om op scholen te praten over geaardheid en racisme. We want education, not indoctrination. Net als Trump niet bang om politieke regels te breken. Dat merkte de hoofdofficier van justitie in de stad Tampa toen Andrew Warren weigerde om abortusartsen voor de rechter te slepen, verwijderde DeSantis hem. So today we are suspending state attorney Andrew Warren effective immediately. Maar dat kan eigenlijk niet, want die aanklager is verkozen door de kiezers. A judge has already ruled that it's illegal. He's overturned a fair and free election. What does it say about Ron DeSantis? It shows that he's willing to do just about anything to promote his own political agenda. It's un-American and it's undemocratic. Nou, DeSantis heeft brede steun in Florida en denkt dat Republikeinen hem zien zitten als leider van het land.